Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Vandaag was het weer zover. Alle winkels open tot 5 uur. En daar werd volop gebruik van gemaakt, zoals hier in Goes. Ook in Sluis kwamen de mensen weer winkelen, maar omdat veel horeca nog dicht is, kwam het daar maar langzaam op gang. Dus het is wel een beetje een hele moeilijke periode geweest en het zal nu ook nog niet zomaar klaar zijn. Iedereen moet weer terugkomen en dan gaan ze terugkomen. Maar ja, in België is alles open. Dus dan kan je gewoon, dat is lang leven de lol. We zijn vorige week even naar Brugge geweest. Ik heb daar gekeken en dat deed zo pijn in mijn hart. Dat ik denk, ik ben weggegaan, want dan zie je al die winkels open en zoveel massaal mensen. Ja, er wordt zo'n tweestrijd en dan denk ik, waarom kan het daar wel en hier niet? De horeca moet de deuren nog dicht houden, zeker tot 25 januari. Een flinke tegenvaller voor veel ondernemers. Daarom waren er vandaag ook zaken die toch open gingen, uit protest. Zoals restaurant De Beren in Goes. Ik denk dat we ze niet op 2 handen kunnen tellen, de persconferenties. En we wisten natuurlijk de uitslag al een beetje. En toch ga je kijken. Ja, en wat er dan gebeurt is waar we toch weer zo bang voor waren en zijn. Dat wij weer achteraan in de rij uit maar aan moeten sluiten. En net zoals de retail, alle winkels, detailhandel. Ik gun iedereen zijn omzet. Maar ja, waarom is het niet andersom? Eerst de horeca en daarna de retail. En Rutte zei gisteren, het heeft te maken met de verblijfsduur. Je zit nu eenmaal langer in een restaurant dan dat je in een winkel bent. Ja, maar zoals u ziet, we werken met schermen. Mensen ontsmetten de handen. We moeten helaas, zeg ik helaas, de QR-code moeten we hanteren. Doen we ook. En ja, mensen op het moment dat ze opstaan doen ze een mondkapje op naar het toilet. Het bordje is al leeg, mevrouw. Hoe lang is het geleden dat u uit eten bent geweest? Nou, ik denk voor ons wel 2 maanden. Dus het was echt fijn dat we even weer eruit konden. We hebben de kinderen opgepakt en we zijn gelijk gegaan. Ja, alles moet van het slot af, hè. Alles moet gewoon weer open gaan op de oude manier. Want het is lang zat geduurd, hè. Want daar houdt geen één bedrijf voor natuurlijk. Voor de sport zijn de regels versoepeld. Er mag weer worden getraind in groepsverband. En het is ook toegestaan om weer na 5 uur in de middag te sporten. Vandaag stonden veel voetbalclubs meteen weer op het veld. Zoals derde divisionist Goes. Ja, eindelijk weer. Na gisteravond de persconferentie groen licht. En we mogen vandaag weer op het veld staan. Hoe lang is dat geleden? 18 december hebben wij voor de laatste keer op het veld gestaan. En toen was het eigenlijk ook alleen op de zaterdag. Omdat we, volgens mij was de regeling toen tot 5 uur. Hebben we hier een onderling partijtje gespeeld en dat was de laatste keer. Op dit moment mogen er alleen wedstrijden gespeeld worden binnen de eigen vereniging. Wanneer de reguliere competities worden hervat, is nog niet bekend. De jaarcijfers van de Westerschelde-tunnel zijn bekend. En het meest opvallende eraan is dat het aantal passages met 5,6% is gestegen. Terwijl de cijfers tot de maand april nog ver onder het gemiddelde lagen, is het in de maand juli flink aangetrokken. De maanden juli en september behoren dan ook tot de top 10 drukste maanden ooit. En dat komt mede door de toeristen die in Zeeland vertoefden. En het is ook duidelijk zichtbaar dat in 2021 een stuk minder mensen thuis werkten dan het jaar ervoor. Wij konden wel zien dat bij die allereerste lockdown, waar natuurlijk iedereen echt geschrokken is van wat overkomt ons nu. Toen zakte de passage echt naar 15.000 per dag. We kwamen met de lockdowns in 2021, zaten we toch regelmatig dicht op 20.000 en herstelde zich dat in de zomermaanden en in september echt weer naar 25.000. Dus per saldo denk ik dat er inderdaad wat minder thuis geweest is. Qua aantal passages was het een beter jaar dan 2020, maar het is nog altijd 10% minder dan in 2019. Schoenmakers verwachten dat dit komend jaar, zolang er geen lockdowns meer zijn, zal aantrekken. Opnieuw een kansloze nederlaag voor de rugbiers van Oemamunu in de ereklasse, de hoogste nationale competitie. De ploeg uit Middelburg verliest met 7-38 van Oosterwijk Oysters uit Brabant, dat hier de eerste try van de middag maakt via Siep Kelders. In het eerste kwartier staat Oemamunu al zwaar onder druk, maar pas daarna wordt de score geopend. Matthias Pfaff trapt Oosterwijk via de conversie naar een 0-7 voorsprong. Oemamunu heeft het hele seizoen al moeite om punten te maken. Hier is een kans in de maak voor Joey Luitwieler. Hij komt uiteindelijk dicht in de buurt van de tryline, maar de bal moet over de tryline gedrukt worden. En dat gaat het hele seizoen al moeizaam. Want van de 11 duels verloor Oemamunu er maar liefst 10.
Hier leidt Oemelmanu knullig balverlies en dan ontstaat er ruimte voor Oosterwijk. Toon van Spaandonk loopt door de verdediging heen en hij gaat de ruststand op 0-24 bepalen. En pas na dik een uur spelen, in de tweede helft dus, maakt Oemelmanu de eerste try. Daniel van der Waal benut goed de ruimte en scoort de eerste 5 punten. Oemelmanu verliest uiteindelijk met 7-38 en na afloop maakt de Nieuw-Zeelandse coach Rewiti Montgomery bekend dat hij na dit seizoen vertrekt bij Oemelmanu. We hebben nog altijd te maken met een hoge drukgebied wat al de laatste dagen ons weer bepaalde en in de buurt van ons land lag. Daardoor was er ook vanochtend weer sprake van wat nevel en veel bewolking. Maar in de loop van de dag hebben we vanuit het zuiden wat drogere lucht gekregen en kwam de zon geleidelijk in de middag wat tevoorschijn. Ook vanavond en vannacht is er een afwisseling van wolken en opklaringen bij minimumtemperaturen tussen -1 in gebieden waar het flink opklaart tot 2 graden vlak aan zee. De wind is daarbij zwak tot matig en draait naar het zuidwesten. Morgen is er dan weer veel bewolking en we hebben vooral in de ochtend tot begin van de middag af en toe wat buiige regen. De maximumtemperatuur ligt rond 7 à 8 graden. In de middag volgen er dan weer wat opklaringen en wordt het droog. De wind is matig, soms vrij krachtig, windkracht 4 tot 5 en komt uit het westen. Volgende week hebben we dan weer een hoge drukgebied. Vooral op maandag en dinsdag zijn de betere dagen. De zon schijnt geregeld. Later in de week is er kans op een bui. Op maandag is het nog 8 graden. Daarna schommelen de temperaturen rond 4 à 5 graden. Tot zover het Zeeuwse nieuws van vandaag. Straks het weekoverzicht met het nieuws van deze week nog een keertje overzichtelijk op een rijtje.